De Kevi in Tongeren ligt onder een prachtig wit sneeuwtapijt. Conservator Roger Nijssen kent het Tongerse natuurgebied als een broekzak en neemt ons graag mee voor een stevige winterwandeling. Je hebt hier hagen, heggen, houtkanten, rietvelden, bos, open ruimte, weilanden. Een combinatie van zeer veel. En dit in Haspengouw, in dat vruchtbare gebied, maakt het zo bijzonder. We staan hier aan de rand van het Grootmeers. Hier werden de bloemen gehaald voor de processies in mei. Sinds het riet is dat natuurlijk niet meer mogelijk, maar het is de bedoeling nu met een LEADER-project dit enkele jaren te gaan volhouden om dit kort te krijgen en dat we die zeldzame planten niet terugkrijgen. De hazelaar die begint te bloeien, de allereerste bloempjes van het jaar. Hier staan we in Mal, in de buurt van het zuiveringsstation, aan een recente nieuwe meander. En we zien op de achtergrond heel wat wilgen die zijn afgegeten, omgelegd door de bevers. Er woont er hier sinds enkele jaren een beverfamilie en die hebben nu alles klaargelegd voor voedsel in de winter. Nog 1 of 2 nachten. En ook die zal vallen. En je ziet nu al aan de manier waarop dat die aan het eten is, hoe dat die gaat vallen. Dit is konijn. Dit. Hier staan we aan de Blaarmolen. Een van de vele watermolens die Tongeren in het verleden rijk was. Het binnenwerk en het gebouw van binnen is nog heel intact. En nu met de hermeandering gaat men ervoor zorgen dat ook het wiel, het molenrad, opnieuw gaat kunnen draaien. En het zou ook enkele dagen per jaar worden opengesteld voor het grote publiek. In de winter is het inderdaad nog stiller. Je hebt veel minder vogels, je hebt veel minder bijgeluiden, je hebt in de winter veel minder mensen die buiten zijn of die actief zijn. Je hebt weiniger verkeer, vooral hier. Minder, alles. Het enige wat je hier nu hoort, dat zijn een paar eksters die aan het roepen zijn en het water dat hier een beetje kolkt. Geluid maken, maar voor de rest is het hier heel rustig. Heel aangenaam wanneer je na een zware dagtaak een beetje wil ontspannen en je batterijen een beetje wil opladen om hier een keer een wandelingsje te komen doen en te genieten van al wat moois hier.